Weet tot waar je naar tast. Laat het je weten als je genezen bent, want dan wordt hij heilig. Ja. En dan moet er zeker een medica die was eigenlijk in een ander. Ik hou ontzettend van Aruba. Ik ben ook, het is niet nu 50 jaar geleden, ik ben tussendoor meerdere keren geweest. Maar sinds 4 jaren vind ik het eiland wel heel erg veranderd. Ik vind nergens de weg meer. Ik vind nergens allemaal nieuwe rotondes. Dan heb je nog zo'n paperclip-rotonde. Veel huizen, veel auto's. Maar wat niet veranderd is, zijn de mensen. Vriendelijk, hartelijk, warm. Ik kom heel graag. Het was helemaal niet vreemd. Daarom kon ik ook tegen mijn verloofde schrijven van, je hoeft me niet meer op te halen, want ik heb een ander besluit genomen. Echt waar. En dat is eigenlijk ook gebleven. Ik voel me Aruba. Ik kan helemaal niet, ik heb geen voorouders in dit opzicht of zo. Maar ik ben echt voor mijn gevoel een stuk Arubaan. En dat was meteen. Dat was eigenlijk heel logisch. Ik wilde leven zoals de zusters hier leefden. En in Nederland zei iedereen, ja hier, je bent verliefd op de palmen, je bent verliefd op de zon en op de zee en zo. Ik zei nee, dat is het niet. Het is moeilijk uit te leggen wat is eigenlijk roeping, maar ik vergelijk het altijd met als je verliefd bent op iemand. Je weet, je kunt het niet uitleggen, maar je weet, dit is het. En dat heb ik ook. Ik heb echt moeilijke tijden gehad ook in het klooster, maar ik ben het eigenlijk... Ik ben nooit ontevreden over geweest. Laat in jouw leven toe het gevoel en de dankbaarheid dat God er voor jou is. Dat je niet alleen staat. Dat Hij, wat je ook doet, dat Hij je toch accepteert. En als je dat als programma wilt voor je hele leven, dan denk er eens over na. Lieve Heer, je hebt mij in 1971 naar Aruba geleid. En ik weet zeker dat het jouw plan was. Hoewel ik het helemaal niet kon zien natuurlijk. En ik heb mijn hart en mijn ziel en mijn zaligheid verloren op Aruba. En ik dank je dat ik de mogelijkheid heb om nog regelmatig terug te komen. Maar alsjeblieft, zegen het Arubaanse volk. Geef het geluk, geef het welstand. En geef het barmhartigheid. Amen. Ja, kijk, ben je hier met die soort lekkere tijd.